Goedendag iedereen te Hulst. Dus wat de elektrische step betreft, hier ook een locatie dat het een goede toepassing zou kunnen krijgen. Dus van het winkelcentrum naar Hulst busstation. Ik ga het nu even doen met mijn vouwfiets. Met de fiets is het natuurlijk wel bijzonder snel, maar via een wandeling kan het wel tot 20 minuten duren om op bestemming te komen. Dus het Michelstadspad hier, ja, een breed pad, links, rechts, dus geen enkel probleem om hier te verplaatsen met een step. Je hebt dan ook situaties dat je net je fiets niet bij hebt. Stel je hebt geen fiets bij. Het is toch ook wel bijzonder lastig van de route te moeten doen 20 minuten. Eventueel nog met een tas erbij. Maar ook enorm veel tijdverlies.